Van harte welkom bij het Voorprogramma, een programma van L1 en Pop in Limburg over alles dat speelt in de Limburgse popmuzieksector. Met straks aandacht voor het nieuwe album van After Parties, maar eerst duiken we in de wonderenwereld van Magic O Metal. Sander Gommans en Scott Wenmakers, leuk dat jullie er zijn. Dank jullie wel voor jullie komst. Ik zeg wereld en ik bedoel het ook letterlijk. We hebben de landkaart al liggen. Jullie hebben echt een hele wereld rondom metal gecreëerd. Ja. En dan speciaal voor kinderen. Ja, onder andere. Het is natuurlijk iets wat ontstaan is vanuit een passie. Ik heb ook vanuit mijn baan als muzikant, zal ik maar zeggen, natuurlijk deel uitgemaakt van de metal. En goed, allebei kinderen, dochters. Metal en dochters, wat doe je ermee, vooral als ze klein zijn? Dan ontdek je toch dat het een heel avontuurlijke kant heeft. En hebben we juist die avontuurlijke kant eigenlijk belicht door metal een wereld mee te geven, fantasiekarakters, die eigenlijk inspireren om muziek te maken, te tekenen. Nou goed, en daar heb ik natuurlijk Scott Wenmakers voor nodig gehad. Ja, het grijpt ook nog het meest terug naar onze eigen kindertijd. Wij zijn zelf opgegroeid met cartoons uit de jaren 80, begin jaren 90. Denk daarbij aan He-Man of Mask of G.I. Joe. En al die cartoons hadden één ding met elkaar gemeen. Ze waren en ontzettend tof getekend. En bijna al die cartoons begonnen gewoon met een stevige metal tune. En voor mij persoonlijk was het de eerste aanraking, of eerste kennismaking met metal. En daar is eigenlijk mijn passie voor tekenen en muziek is daar begonnen. Ja, nu hebben jullie zelf kinderen en zagen jullie dat ontbreekt. Dat is er niet meer. Ja, dat gevoel was er wel. Je kijkt natuurlijk naar de tekenfilms, ja, je kijkt natuurlijk mee. Ik ben zelf een gigantische He-Man fan, ik heb een hele collectie. Dus je wil dat ook meemaken zoals de kinderen dat meemaken. Natuurlijk is het ook gaaf, maar je wil daar zelf ook wel een eigen invulling aan geven. En we dachten, ja, dat mag best wel weer een beetje terugkomen, die schreeuwende gitaren. Maar ook met name het avontuurlijke aspect, ook het enge karakter, zal ik maar zeggen, maar dan op een Harry Potter-achtige manier. Nou goed, en we merkten al naar gelang dat we dit aan het creëren waren, dat dit ook tot de verbeelding sprak. En niet alleen voor kinderen, maar we merken nu dat er eigenlijk heel veel volwassenen mee gaan doen met het creëren van verhalen, creëren van eigen muziek, tekeningen, deel uitmaken van die wereld. Ja, dat is natuurlijk voor ons, was een verrassing dat het op die manier zich ook zo ontplooien. Ja. Nou, hartstikke tof. Even laten zien hoe dat uitziet natuurlijk. Kijk mee naar Magic O Metal. Magic O Metal. Enter the battle realm. Ride the waves of our power chords. The spirit of metal will guide the way. Just join the band and start to play. True power lies within yourself. Give it all you've got. Embrace your talent and you will see. Music will set you free. Ja, je hebt het over dat enge karakter, maar op een Harry Potter-achtige manier. Dat zie je natuurlijk terug in de illustraties. Maar van de muziek schrikken ouders misschien toch een beetje in het begin? Of valt het wel mee? Nou ja, kijk, het is natuurlijk geen verrassing dat dit met name wordt opgepikt door ouders die al into metal zijn. En die eigenlijk een hele leuke manier zijn om dit met hun kinderen te delen op een speelse manier. Dus voor hun is dit geen schok. Dit is eigenlijk de normale muziek waar ze al naar luisteren. Maar natuurlijk, we hebben ook extremere kanten. Zoals ook een liedje opgenomen met Grunster Nova, zal ik maar zeggen. En ja, daar ontdekken we toch de wat extremere kant van de metal. En toch doen daar ook weer kinderen aan mee. Dus eigenlijk ligt de grens veel hoger als waar we zelf op ingezet hebben. Dus je merkt, mensen kunnen toch wel wat hebben. En kinderen ook. Ja, dat is sowieso. En wat betreft de tekeningen, ja goed, dat kun je wat breder zien. Het is alle tekeningen, alle karakters en de hele wereld is gebaseerd op muziek. Hoe ziet het terug? Pak een boekje even erbij, laat me even zien wat je bedoelt. Ik zie het sowieso in de gitaar natuurlijk al, die hebben we hier staan. Dan zie je al letterlijk de striptekeningen voorbij komen. Hij is wel een beetje stoffig, die gitaar. Wordt die gebruikt of is dit een prop? Dit is natuurlijk een reliquie, hè? Dit mag natuurlijk nooit aangrijpen. Dit is de allereerste Magic O Metal gitaar. Dit is eigenlijk een hele eer. Ik pak hem zomaar vast alsof het niets is. Ja, goed. Voor jou maken we een uitzondering. Maar een beetje stof mag erop liggen. Ja. Ja, en aansluitend op de gitaar, het laatste product wat wij hebben gemaakt, dat is Magic O Metal Guitar Adventures. En wat dit eigenlijk is een muziekgitaar theorieboek. Waarbij avonturen
karakters, verhalen en het leren gitaarspelen in principe allemaal samenkomt. En dat doen we op verschillende manieren. Dat doen we in principe gewoon door middel van muziektheorie, maar dan wel speels. En als je het bijvoorbeeld hebt over hoe je een gitaar doet stemmen, doen we dat aan de hand van een karakter. En dat is in dit geval de Tune Lord. Dus we koppelen karakters aan muziektheorie. En daar is in principe het hele boek mee gevuld. Het wordt afgewisseld met tekeningen. Dus verschillende akkoorden hebben verschillende namen. En dat zijn weer verschillende karakters. Te gek. Die karakters die beleven ook avonturen mee. Dus die staan ook beschreven in het boek. Dus aan de ene kant speels, maar aan de andere kant ook verhalend. Ja. Er komen digitale toepassingen bij kijken tot, ja, laten we zeggen, kinderen. Of ouders van kinderen gewoon thuis aan de slag kunnen met de oefeningen. En zodoende op een andere manier, op een speelse manier, in een fantasiewereld leren gitaar spelen. Want hier is het voor jullie mee begonnen, hè? Met de boeken en met de cd's. Waar groeit dat allemaal naartoe uit? Waar zijn jullie nu mee bezig? We zijn eigenlijk bezig en heel veel verschillende toepassingen. Maar waar we ook naar kijken is, hoe breng je dit nou in Duitsland op de markt bijvoorbeeld? Hè? Je kunt dan moeilijk met een Nederlands product aankomen. Maar het is niet zo logisch om bijvoorbeeld ons Engelstalige album daar uit te brengen. Daar zijn kinderen natuurlijk veel meer gewend naar Duitse tekenfilms ook. Dus we gaan nu een Duits album uitbrengen, dus ook in het Duits gezongen. We gaan een Frans album uitbrengen. Dus we werken nu heel veel samen met muzikanten, tekenaars in die landen om ook iets uit te brengen. Daarnaast richten we ons veel meer op de comicvorm, waar Scott nu mee bezig is. Hopen we in Amerika daar het een en ander mee te kunnen doen. En daarnaast zien we dus nu videoclips waarin kinderen, zowel kinderen als volwassenen meeschrijven. We zien een app die nu wordt ontwikkeld. Rick Vechel gaat aan de slag in het onderwijs met Magical Metal. Dus die gaat op de basisschool en middelbare school een heel lesprogramma gebaseerd op Magical Metal draaien. Dat was onze droom en dat gaat nu gebeuren. Dus heel, heel tof. Het is voor jullie een stuk jeugdsentiment en iets wat jullie eigen kinderen ook willen geven, omdat jullie daar zelf zoveel aan hebben gehad. Wat is nou specifiek iets van metal dat echt maakt dat je denkt, maar dit moet je meemaken al jong, want dan snap je pas echt hoe muziek wordt gemaakt of dan snap je echt hoe het werkt. Moet ik hem beantwoorden, Scott? Of wil jij? Het eerste wat bij mij binnenkomt is gewoon fantasie en avontuur. Metal is voor mij avontuur. En met Magical Metal heb ik dat visueel proberen te maken. Door middel van de landkaart. Het is één grote speeltuin, joh. Alles kan binnen de metal. Het is fantasie, avontuur en grenzeloos. Kun je dat dan ook goed, grenzeloos werken? Want dat is ook een hele opgave. Op het moment dat jij een duidelijk kader krijgt voor een opdracht en iemand zegt maak me iets, dan denk je oké, dan maak ik dat binnen dat kader. Maar als jij alles mag in die wereld, dan is dat misschien best wel lastig, of niet? Ik denk dat dat ook het gave is. Tenminste, als songwriter ben ik vaak beperkt in de wereld van de metal. Omdat een band wil per se heel duister overkomen of zitten. Metal heeft heel veel subgenres. Wij kunnen doen wat we willen. Er is een gitarist, Stijmen, die houdt heel erg van het moderne metalstijl gent. Die gooit dat in een of ander magical metal nummer erin. En we accepteren het allemaal. We maken het tot een unieke creatie, zal ik maar zeggen. Dus alle grenzen gaan eigenlijk open. En dat is eigenlijk heel bevrijdend werken. En je krijgt een kruisbestuiving. Want jij benoemt net gent. Ja. Op de landkaart is dat vervolgens een plaatsje. Je hebt een plaatsje gent. En daar wonen volkeren. En daar wonen figuren. En daar wonen personages. En het is vervolgens weer aan ons. Of aan mensen die met me meewerken. Of kinderen zelf. Om vervolgens weer karakters te verzinnen. En zo breidt de wereld zich uit. Aan de ene kant vanuit onze fantasie. Maar ook vanuit de mensen die mee te participeren. Ja. Je had het net al heel even over Nova. Jullie zijn ook bezig met Loud and Proud. Wat houdt het project precies in? Nou, Loud and Proud is echt een nummer geschreven door volwassenen en kinderen. Waarin we echt vanaf de basis samen de muziek hebben geschreven. Dus dit album is bijvoorbeeld helemaal door mij geschreven. Voor volwassenen en kinderen. Maar Loud and Proud is het eerste nummer van een serie waarin we vanaf de basis samenwerken. En waarin je dus van elkaar leert. En zo werken professionals mee die ineens een idee van een kind horen. En denk je, daar was ik zelf nooit op gekomen, omdat je in dat format zit. Nou ja, goed, Scott en ik zijn ook allebei docenten. Dus wij zijn het ook een beetje gewend om door die kinderen op de een of andere manier soms misschien zelfs wel in verlegenheid gebracht te worden. Omdat je zit gewoon in je volwassen structuur. En dat wil niet zeggen dat het altijd goed hoeft te zijn. En dan komen ze opeens met een verrassing. Ja, precies. En dan denk je, in het begin denk je, dat kan niet, want dat zit niet in een format of pas.
En ineens denk je, ja natuurlijk, is geniaal. En dat zijn de verrassingen voor ons. En daar is Loud and Proud het eerste nummer van. Laten we even luisteren naar Loud and Proud. Meerdere mensen bij elkaar, waaronder de 10-jarige Nova, die volgens mij al op tv is geweest en al overal rondgaat. En jullie gaan nog een lied uitbrengen, toch? Ja, we zijn nu met een nieuw nummer bezig, Imagine. Maar eigenlijk... Ik ga echt meteen naar John Lennon, maar dat moet ik niet doen. Nee. Het heeft daar weinig mee te maken. Maar eigenlijk liggen er zo'n 10 nummers op de plank. Maar we moeten het allemaal de tijd geven. Zoals voor iedereen is het voor ons ook een uitdaging om het vooral goed te promoten. Om het ook de aandacht te geven die het verdient. Creëren, dat is het leukste. Maar het promoten, dat hoort er ook bij. En dus als de huidige klep, zo daarmee klaar zijn met de promotie, dan komt de tweede. En zo gaat het avontuur verder. Nou ja, die promotietour is bij deze gewoon hier begonnen. Dus dat is al een goede zet. Ja, super. Maar ik wil natuurlijk wel ook weten dat creëren en dat maken waar dat naartoe gaat. Als jullie inderdaad echt alles vrij kunnen laten en alles kan, waar droom je dan van, Scott? Waar gaat het naartoe? Tekenfilm. Animatiefilm. Ja. Heel veel afleveringen ook. Dat is natuurlijk een jeugdroom, toch? Action figures. Action figures, ja. We hebben met onze dochter samen kunnen spelen. Ja. Zodat we niemand die Barbie pop hoeven te... Ja, dat is zo mooi. We heel vaak onze eigen film ook kunnen bekijken. Ja. Samen. Mooi, hè? Op de bank. Dat zijn mooie plannen voor de toekomst. Ja. Dank jullie wel voor jullie komst. Sander Gommans en Scott Wenmakers. Allemaal nieuwe muziek uit Limburg die je ook kunt beluisteren in de release-radar van Pop in Limburg. Die lijst kun je terugvinden op Spotify. Het nieuwe album van After Parties is uit, Family Names. Bas en Niek Nelle, leuk dat jullie hier zijn, dank jullie wel. Hoi. Ik heb wat recensies gelezen en in één recensie werden jullie 's lands gezelligste gitaarfamilie genoemd. Is dat waar? Voelt dat zo? Ooit werden we de leukste gitaarband van Nederland genoemd, nu zijn we de gezelligste. We zijn afgegleden van... Ze noemen ons nog steeds jonge honden, terwijl Bas vader is geworden en ik over de 30 heen ben. Maar als ze leuk en gezellig, als ze dat op onze band zo afstralen, dan vinden wij het helemaal goed. Dan is het prima. En jong ben je van binnen, toch? Dat heeft niks met de leeftijd te maken verder. Plus, ik vind ook, coronatijd telt niet. Dus volgens mij ben je dan nog steeds ergens eind 20. Oké, ja, dat is goed. Family Names is uit. Laten we luisteren naar een klein stukje. Familiar names and family plans line the wall as midday ends. I don't know, I can't pretend, but I could be the one. I lay there leisurely on the lawn, scorching in the evening sun. Tell me now, I could be wrong, but I cannot pretend. Yes, I cannot pretend. I cannot pretend that family names don't matter much to me. Een heel klein stukje van Family Names. Jullie derde album. Op het moment dat je 3 keer een album gaat opnemen, heb je dan een soort routine met elkaar? Of is het toch weer helemaal nieuw? We hebben het eigenlijk elke keer net iets anders gedaan. De eerste keer is het natuurlijk helemaal nieuw, want dan weet je echt niet hoe het werkt om zo'n heel album op te nemen. De tweede keer hebben we een producer uit Amerika ingevlogen, dus dat was ook weer anders. En nu hebben we het eigenlijk helemaal zelf gedaan.
Onze gitarist Sjors, die was eigenlijk producer. We hebben een hoop spullen geleend van een bevriende geluidstechnicus. Ook een producer die ons eerste album had gemaakt. Toen hebben we eigenlijk in een blokhut bij ons in de buurt, in de bossen, de hele plaat opgenomen. Dus het is toch elke keer net iets anders. En ga je daar dan wel heen? Want het is volgens mij in 3 weken opgenomen, hè? Zoiets? Ja, 2 weken in totaal of zo. Ga je daarheen dan ook met een plan van we gaan 2 weken en dan moet het erop staan? Of hoe gaat dat in zijn werk? Ja, we hadden maar een week vakantie genomen allemaal, dus daarna moesten we wel werken. Ja, dus moet je zorgen dat je dan doet alles goed hebt. Het is niet dat wij in de studio echt nog gaan schrijven of zo. Het is gewoon van oké, dit is het ongeveer. En het heeft een kop en een staart. En de rest zien we dan wel in de studio. Maar... Is ook wel fijn, want dan moet je ook wel keuzes maken. Want op een bepaald moment zat onze gitarist er zo van... Oké, dit nummer is af. Ook omdat we het gewoon helemaal niet meer gehad hadden. Oké, dit is hem. Ja. En dan kun je altijd later nog kleine stukjes toevoegen. Maar het is goed ook om op een bepaald moment te zeggen... Oké, dit is klaar. Ja, en was de keuze om het zelf te doen nu ook een keuze om inderdaad iets nieuws uit te proberen? Of hebben jullie vanaf nu zoiets van willen dat allemaal zelf gaan blijven doen? Ik weet niet, dat zou je aan onze gitarist moeten vragen. Ja, op het einde van de week had hij er geen zin meer in. Volgens mij om zelf te produceren. Maar, Die was het helemaal beu op het einde. Maar het was wel superleuk. En misschien gaan we het de volgende keer wel net iets anders doen. Maar we zijn er wel trots op dat we voor een groot gedeelte zelf hebben gedaan. Wel heeft Roel Blommers uit Eindhoven, die onze eerste plaat had gemaakt, deze afgemixt en zo. Dus er was nog steeds wel iemand die zo op het einde keek van... En dat is slecht en dat is vals. Dus dat kan beter. Dus dat is ook wel fijn. Jullie hadden met elkaar 2 weken dan zoiets, die blokhut. En dan heb je natuurlijk niet de hele dag productiviteit. Dan heb je tussendoor ook momenten dat je elkaar of even die hut uitkijkt... of dat je toch maar even een spelletje doet. Ja. Hoe ziet dat uit? Is dat heel romantisch, zo samen schrijven? Of... Ja. Eigenlijk was het heel relaxed, want dat was ook midden in die coronatijd. Was echt niks te doen. Was even ook gewoon het huis uit. Dat was al heel wat. En dan 's middags bier drinken of zo. Dat is dan ook altijd wel even vakantiegevoel. Het voelde ook wel als vakantie, want dan drink je een biertje 's middags en je bestelt friet. Het was ook bij ons in de buurt, dat was fijn. Het was gewoon de eigen frietkraam, die kenden we. En gewoon het was heel rustiek, heel landelijk. Ligt open haard. Midden in de bossen ergens, op paden, wat katten eromheen. Dus was zo af en toe naar buiten, suikerklontjes voeren. Was relax. En dan komt er toch weer een nieuw idee binnen. Ja, het is geen country album geworden, maar het heeft misschien wel invloed gehad, die paden. Kan altijd nog een volgende keer, hè? Je Ja, weet het zeker. niet. Ja. Zeker. Het is een album anders dat zijn. zowel over de grotere dingen als de kleinere dingen in het leven spreekt. Family Names, hoe zouden jullie het zelf omschrijven? Een cliché is altijd het volwassen album. Dat vind ik een verschrikkelijke noemer. En maar jullie zijn ook jonge honden. Ja, Dus dat- precies. Dus ja. dat klopt ook niet. Maar het gaat wel een beetje over... ik denk dat iedereen van onze leeftijdsgenoten wel een soort van... door de pandemie... soort van gedwongen is om iets rustiger aan te doen. Dus daar gaat het ook wel een beetje over. Terwijl eigenlijk toen we de plaat begonnen was het nog voor de pandemie. Dus we zijn eigenlijk al 2,5 jaar met dat album bezig geweest voordat hij uitkwam. Maar het gaat eigenlijk over van alles. Over, zoals je zegt, de kleine en de grote dingen van het leven. Als je wil weten waar de tekst over gaat, dan zou ik zeggen, luister me een keer goed. Ja, nou plik ik toch nog even de bühne eruit. Want die gaat ook over de kroeg bij jullie om de hoek, om het zo maar te zeggen. Hoe is dat tot stand gekomen? Ja, dat was eigenlijk vreemd. Bas had het liedje geschreven en het ging eigenlijk gewoon over een kroeg, een soort van fictieve kroeg. Maar we hebben het toch een beetje over de bühne geschreven. Een van de toch wel leukste kroegen uit Horst. En we hadden dat liedje gemaakt en het gaat een beetje over met je vrienden dat je gewoon 1 plek hebt waar je graag samenkomt. En toen, echt iets van 1,5 jaar later of zo, wilden we de videoclip op gaan nemen bij de bühne. En toen, echt op dezelfde dag dat we daar op gingen nemen, liet de eigenaar weten dat de kroeg dicht ging. Dus dat was echt zo'n bitterzoet moment. We hebben daar ook opgenomen op de laatste avond van de kroeg. En nog een week later teruggekomen nog voor wat andere shots. Dus dat was wel verdrietig of zo. Ja, en uiteindelijk de eigenaar van de bühne, Mart, die is ook overleden een paar weken daarna. Oh, We echt hebben waar? het liedje ook nog op zijn begrafenis kunnen spelen. Dus dan is in één keer zo van een eigen liedje wat je uit het niks maakt, dat dan in één keer ook betekenis kan hebben voor bijvoorbeeld Marij, de weduwe van Mart. Dus dat was wel heel mooi. Ja, bijzonder. Het staat natuurlijk sowieso al dichtbij je, maar dan is het helemaal, komt het allemaal even Ja. samen. En dus het liedje ook niet meer voor jou, maar ook van iemand anders. Dus dat is wel een Ja. fijn iets dat je dat kunt doen of zo. Jullie hebben het album opgenomen in coronatijd, in die blokhut. Maar nu is het natuurlijk weer spelen, of is dat nog lastig? Ja, we hebben vorige week albumrelease gespeeld in Utrecht en in Eindhoven.
Ja, dat was toch wel weer ouderwets leuk. Gewoon veel familie ook bij die shows. Dus dat was echt gezellig. We waren ook blij dat er gewoon überhaupt nog mensen opkwamen dagen. Dat is iets van, er moet toch maar weer blijken dat mensen nog ons live willen komen kijken. Ja, willen mensen na 10 uur nog ergens zijn? Dat is dan... Ja. Je raakte er toch een beetje aan gewend, lekker op tijd. Ja, zeker. Lekker op de bank zitten. Ja. Maar het was echt super vet. En we gaan de komende tijd nog wat shows spelen. Hopelijk in de zomer ook nog wat festivals. En dan waarschijnlijk gewoon aan de 4e plaat beginnen. Toch nog even ook over hebben. Jullie hebben ook gebruik gemaakt van de makersregeling van Pop in Limburg. Hoe is dat? Hoe gaat dat in werking? Laat ik het zo vragen. Want misschien kijken er wel muzikanten die denken, ik wil ook zelf een album opnemen. Nou, het begon dat we geen geld hadden. Dat was Stap 1. Dat was stap 1. En de makersregeling van Pop in Limburg is gewoon super chill. Omdat je kunt gewoon een plan indienen wat je act ondersteunt. En dat kan heel breed zijn. Of gewoon heel praktisch van, we willen een cd maken. Maar die financiering van het album hadden we wel op orde. Maar we wilden gewoon coole videoclips maken. En we hadden een plan om dat samen met andere Limburgse makers te doen. Mike en Teuntje en Ruben, vrienden van ons, die hebben de videoclips gemaakt. En Floortje, een vriendin van ons, had de outfits bij elkaar gezocht en zo. En dat hadden we als plan ingediend. Zo van, wij willen coole videoclips maken en dat willen we samen met andere Limburgse makers doen. Nou, dat vond Pop in Limburg en de makersregeling ook een goed idee. Dus hebben we geld gekregen en dat hebben we daarmee kunnen doen. Maar er zaten nog allemaal hele andere coole acts in onze lichting, zal ik maar zeggen, die allemaal andere ideeën hadden. Dus als je een jonge act bent en je wilt je act op een of andere manier of je muzikanten bestaan naar een volgend niveau tillen of iets professionaliseren, dan kun je bij de makersregeling terecht. En dat is super chill. Jullie werken sowieso wel eens samen met andere acts, ook uit Limburg. Ik zag ook een optreden met Andy en the Antichrist. Ja. Vinden jullie elkaar nog veel? Dat heeft natuurlijk ook stilgelegen de afgelopen jaren. Of valt het wel mee? Ja, dat hebben we ook wel echt gemist. Normaal speel je op allerlei plekken en dan kom je ook altijd weer bevriende bands tegen. En dan ontstaat er soms iets, vaak ook niet. Maar ja, vooral gewoon ook nu weer het spelen komen weer mensen tegen. En dan kunnen er altijd weer nieuwe dingen ontstaan. Ja, veel van die bands ook en in die Antichrist hebben niet echt stilgezeten de afgelopen tijd. Maar het is toch moeilijk om een beetje zichtbaar te blijven als bands. En je weer kunt spelen. Ja, en die Antichrist speelde ook bij ons in het voorprogramma in Eindhoven vorig weekend. En dat was super vet. Het is ook altijd leuk om samen dingen met andere bands te blijven doen. Ja, en wel lekker om even uit die online wereld en dat thuis opnemen te komen. Dat is sowieso iedereen beu. Ja. Live spelen is leuker. Ja, 100%. Ja. En live spelen gaan jullie hopelijk ook veel doen. Laten we nog even kijken naar hoe dat er dan live uitziet, afterparties. Dus eindelijk kan het er weer zo uitzien. Ja. Heerlijk. Nou, veel plezier met het spelen en veel plezier met het album Family Names dus van Afterparties. Bas en Niek, dank jullie wel voor jullie komst. Bijna aan het eind van het voorprogramma, maar niet voordat ik kort nog even de agenda met je doorneem. Want het Zuiderstorm Festival is op tour, gaat door heel Limburg en komt dit weekend in Weert, Sittard en Maastricht. Check even alle programmering op zuiderstormlimburg.nl. Dit was het voorprogramma. Dankjewel voor het kijken en tot de volgende keer.